Langs de Iediek in Jannem lees een grote stikken berm er nou Sabi. Nevens dwarsbelang de vlieterpen leidt dat regelmatig tot onveilige situaties. In een brief aan de gemeente Rieën vrezen ze daarom om yield vrij te maken van herstel van de bermen. Op dit stuit worden de grootste gaten tijdelijk opvuld. Maar in de winter is het een heel ander verhaal. Dan wordt namelijk met vele regenval worden moddersporen in de bermen getrokken. En als je daar met 80 km per uur, dat is de snelheid die nu nog is toegestaan, doorheen rijdt, dan is dat vraag om problemen. Dat is een terechte brief die ze de vlieterpen sturen. Dat denk ik, het is net trouwens alleen bij hun. We hadden op meerdere plakken. Maar deze dik is wel heel slecht. Maar wat de buurt graag wil en wat wij trouwens zelfs ook graag willen, dat is dat er een bestemming naast komt. Een graskaaien. Ja. Dat het dik wat breder wordt. Het nadeel ervan is, dan gaat men vaak nog harder rijden. Zo maken Ruud Mente, die toen de dik wennet, zelfs alles een gevaarlijk moment mee. Toen was het donker en ik zag een tegenligger aankomen. En ik realiseerde me pas kort van tevoren dat het een vrachtwagen was. Dus ik ben de berm ingedoken, noodgedwongen. Schrok daarvan, heb een ruk aan het stuur gegeven en kwam uiteindelijk op de linkerweghelft terecht. Gelukkig zat er niemand achter, maar dat had dus heel anders af kunnen lopen. Het is gewoon een gevaarlijke situatie. En ik vind het goed dat ze het een reis herkenbaar maken. Maar we hebben verschillende oplossingen. Dat is onder andere de room waar je woont wordt. Dat pakken we op. En daar zal daar ook minder verkeer langs komen. En ik hoop dat er zodra er aan yield is, dat de Rieën dat ook beschikbaar stelt. Want het gaat wel om hele bedragen. Het is net alleen van hier, het is die dik. Dan ben je volle meer plak. Ook wordt de maximumsnelheid op de dik in Kwatten verlegen naar 60 km in toeren. Dit ek voor de veiligens.